Adriana Boks, 56 jaar. Theresia Borst-Pauwels, 74 jaar. Johannes Bos, 22 jaar. Cornelis Bosman, 55 jaar. Wilhelmus Broekaert, 11 jaar. Maria Klevers-Hoonraad, 57 jaar. Maria Klevers-Koenders. Nicolaas Delnois, 48 jaar. Jean de Man, 30 jaar. Elisabeth Dijkstra, 48 jaar. Jacques Dinks, 13 jaar. Jozef Dinks, 11 jaar. Matthäus Dinks, 9 jaar. Venlo in de jaren 30. Een kleine provinciestad aan de Duitse grens. Compact. Aan de ene kant de Maas en aan de andere kant grote arealen voor de glastuinbouw. De stad zelf was eigenlijk zo'n beetje de noordgrens was het Wilhelminapark. En dan had je nog een wijk in Genooi natuurlijk. En wat wijken richting de Steilrand. En mooie, dat was eigenlijk relatief nog veel intact. In de jaren voor de Tweede Wereldoorlog waren niet heel veel moderne panden in Venlo. De uitbreiding van de stad maakte natuurlijk wel jongere panden mogelijk, maar de binnenstad was nog eigenlijk nagenoeg authentiek. De nu 93-jarige T. Lamers woonde met zijn familie in de binnenstad, op de Grote Beekstraat. Destijds was het een straat waar alles te vinden was. Alle winkels, bijna allemaal op een straat die er kosten zien. Een slechterbekker, kolenboer. Pap had ook een poliersbedrijf. Ja, we hadden, de winkel was niet zo goed, maar dat hoefde ook niet. Want ik meen, de kiepen slachten en de knieën en alles, dat was achter. Hè. Ook in de eerste jaren van de Tweede Wereldoorlog ging het leven, inmiddels wel onder bezetting van de nazi's, gewoon door in Venlo. Tot het najaar van 1944. De geallieerden waren in opmars en een groot deel van Limburg was al bevrijd. Om de Duitse soldaten aan het front te verzwakken, wilden de geallieerden de aanvoerlijn vernietigen. Het doel waren de 2 bruggen over de Maas. Ja, die Maasbruggen waren een vitale levensweg eigenlijk voor de Duitsers naar de troepen aan de andere kant van de Maas. Dus als je zwaar materieel aan die kant van de Maas wil krijgen, dan is zo'n brug natuurlijk onontbeerlijk. Maar dat maakte voor de geallieerden de brug ook tot een doelwit, want je wil die levenslijn wil je afsnijden. Hè, dat er geen bevoorrading mogelijk is. Met tot gevolg meer dan 10 bombardementen op de Maasbruggen. De eerste bommen vielen op 13 oktober 1944. En met name aan de oostzijde van de binnenstad kwamen ze neer. De toen 12-jarige Lamers kan het zich nog goed voor de geest halen. De merkte dat wel dat het behuurlijk rammelde. Hè. Net ja, of de moren mee gingen. Hè. Maar toen zien toch goed werd goed gekomen. Maar toen hoorden we dus dat op de parade alles in Eindhoven en de Piccardie en de Van Kleefstraat. Ik ben toen wel gaan kijken, maar zo'n hoop, toen waren ze nog een zoeken naar mensen. Dus ja, ze voelden niet wie het van de parade naast. En ja, een chaos. Hè. Voor de eerste keer, wat is er gebeurd? Hè? Dus zo'n hoop bommen die hadden we nog nooit meegemaakt. Hè. En het bleef niet bij dat ene bombardement. Het bleek toch lastiger zijn dan gedacht om vanuit die hoogte de bruggen te vernietigen. En de Duitsers deden er alles aan om ze intact te houden. De bruggen waren niet kapot te krijgen. En als ze al werden geraakt, dan werden ze 's nachts snel gerepareerd om de volgende dag ze weer in gebruik te kunnen nemen. Op 18, 28 en 29 oktober werden de bruggen opnieuw onder vuur genomen.
De meeste bommen raakten de doelwitten niet. Gebouwen op onder andere de Spoorstraat, Roermondsestraat en Havenstraat werden zwaar getroffen. Nou, dit is mijn museumkamer. Het is de slaapkamer van mijn ouders. En ik heb dit hier opgehangen. Dit is mijn vader. En dat is zijn vader. En helaas is die foto vergeeld. Ik ben Wart Verkuijlen en ik ben de kleinzoon van Eli Verkuijlen. Eli Verkuijlen was onze opa. De opa van mijn neven en nichten. En we hebben hem allemaal nooit gekend, omdat hij op 28 oktober bij een bombardement van de Engelsen is komen te overlijden. Eli Verkuijlen was in 1944 50 jaar oud. In datzelfde jaar vierde hij nog zijn zilveren bruiloft met zijn geliefde echtgenoot Bertha. Eli stond midden in de Venlose samenleving. Het was een verenigingsman. 28 oktober 1944 leek voor Eli Verkuijlen een doodnormale dag, totdat het luchtalarm ging. De Maasbrug lag al langer onder vuur. Er waren meerdere bombardementen geweest. En dan zouden er ook nog meerdere volgen. En opa was aan het werk. En bij het luchtalarm is hij met een aantal collega's de kelder ingevlucht. Van de fabriek waar zij waren, uit mijn hoofd Jansen van Ooy. En de fabriek is geraakt door een voltreffer en raakte ernstig verwoest en stond in brand. Hij was niet geraakt door het bombardement zelf, dus ze waren niet gewond. Maar ze konden er, nadat het bombardement voorbij was, niet uit, omdat de toegang of de uitgang geblokkeerd was. En omdat de fabriek in brand stond, was er een ernstige rookontwikkeling. En al vrij gauw had hij in de gaten dat dit heel erg mis zou kunnen aflopen. En heeft hij op een aantal monsterzakjes genoteerd wat hij ervoer en wat hij voelde en wat hij wenste. En die monsterzakjes die zijn op zijn lichaam gevonden nadat hij gevonden was. De monsterzakjes waar Eli Verkuijlen zijn laatste gedachtes op schreef, liggen bewaard in het gemeentearchief. De familie heeft ze altijd zorgvuldig bewaard. Hij heeft eerst beschreven dat het rookte, dus dat ze veel last hadden van de rook. Dan bedankt hij zijn vrouw en hij vraagt om voor hem te bidden. Dat is wat het belangrijkste is, wat op die monsterzakjes geschreven staat. Na het luchtalarm werd al gauw bekend dat de fabriek een voltreffer te verduren had gekregen. Dus ging mijn vader met zijn verloofde, mijn moeder, naar de fabriek toe, waar inmiddels de brand geblust werd en waarna daarna de overlevenden en de overledenen bovengehaald werden. En ik stel mij zo voor dat mijn vader vooral hoopte en ervan uitging dat zijn vader aanstonds ook levend boven zou komen, maar dat was niet zo. Hij kwam ongedeerd boven en was overleden. En mijn moeder heeft mij daarvan verteld. Het is het enige moment in mijn leven dat ik je vader heb zien huilen. Ook de bombardementen van 29 oktober zouden niet de laatste zijn. Begin november kwamen de geallieerde bommenwerpers 3 dagen achter elkaar terug om nog eens pogingen te wagen om de bruggen te vernietigen. We zaten met mama en papa en 2 zusjes. Mijn broer, die was schansen voor de Pruisen, moesten die werken aan de treinkrachten en zo wat. En dan worden ze verplicht, hè. Dus die was ook niet thuis. En ik had
het jongste zusje, dat was nog bij werkverkoopscholen op de Remunse Stroot. En daar zoet dat in de kelder bij Jenneskes, gelukkig. Maar dat is dan ook uitgekomen, want er zoeten ook meer mensen in. Maar ja, de engste mama en pap, dat we dus die andere twee er niet bij hadden. Maar toen die wonnen velen, er kwamen een hoop stof naar binnen. Eerst, die zoog die wonnen, hè, die zuig misschien wel luchtledig. En toen kwam de rotzooi allemaal mee. Ook de kelder in, hè, kostte niks per se. De kreeg geen oorsen weer. Wie het voorbij was, dat heeft hoogstens 10 minuten geduurd. Dus het pap ziet je er nog allemaal. Ja, dat was het eerste wat hij zei. Maar toen zien we er wel goed kunnen knoepen. En toen kwamen we boeten. En er logen 11 vliegenkinderen op de stroom. Die toes gebleven waren. Die hebben allemaal pech gehad. Er zien er geloof ik geen ene uitgekomen. Later vertelde mam mij dus dat een van de kinderen van het zeuren, die zoet nog te spelen op de straat. Wie het luchtalarm ging. En toen heeft ze die gauw Fransje naar huis gestuurd. Moest maar rennen, want het luchtalarm heeft gegeven. Gewoon. En die is naar huis gerend. 10 minuten later was hij over weg. De ganse familie. Man met 5 kinderen. En een daarvan is ook bij mij in de klas. Op de Vleestraat, iets verderop waar T. Lamers op dat moment verbleef, woonde de familie Seuren. Paul Seuren was de jongste van het gezin. Hij was op dat moment net iets meer dan 5 maanden oud. Dus mijn moeder had toen alle kinderen, dus, behalve ik, want ik lag in de weeg, en alle kinderen naar de kelder gestuurd. Om mij om boven uit bed te halen. Want mijn vader die was niet thuis, want die moest voor de Pruisen waren dus verplicht. Die moesten die op de hei, moesten die op het vliegveld, moesten ze tankkrachten graven. En toen die kinderen naar de kelder waren en mijn moeder dus mij naar boven ging halen, toen kreeg mijn oshoes een voltreffer. De bom die viel in het huis tot in de kelder en explodeerde door. Dus die kinderen in de kelder, die zijn op slag dood geweest. En dat heb ik ook later gehoord van een mevrouw die er als kind er in de buurt woonde. Dat ze mij had zien liggen, dus met mijn moeder, en dat ik bij mijn moeder in de arm op de puin lag. En mijn moeder is toen met een totaal verbrijzeld onderlichaam, is die door het ziekenhuis gebracht. En ik had mijn bovenbeen gebroken, of been, voor een babybeen. En toen kwamen we allebei in het gashuis terecht. En mijn moeder had toen nog maar 2 dagen geleefd. En dus 2 dagen later is die gestorven. Aanvankelijk word ik dus bij de categorie, er wordt selectie gemaakt
dat er een hele hoop gebonden waren. Moesten voor de mensen die zeker te redden waren, die kregen dus de eerste brand. En voor mij kregen ze er een beetje van uit dat ik ook niet zou redden. En toen een van de verpleegsters door, op die kinderafdeling, die kreeg een uitslag op mijn vader, want ik heb hem opzoeken. En die had me toen bij de categorie nog te redden gelegd. En dat kan ze zeggen, ik heb het gered, want ik heb 80 jaar verder. Het werd steeds gevaarlijker om in de binnenstad te blijven. Daarom besloot familie Lamers te vertrekken, naar Genooi. Op zijn Venlo's gezegd, Genueën, een wijk aan de noordzijde van Venlo. De familie kon verblijven op een boerderij. De tweede dag, we hebben nog één dag nog weer toes geslopen. En toen 's morgens weer terug nog een uur. En toen kwam weer een bombardement. En toen gooiden ze alles in. Toen kostte dat van Genueën uit zijn, kostte zuur op de stad kijken. Hè? En toen zag ze die bommen dus vallen. Wel klein, hè? Maar die dropten onder zuur, net als gewoon regen eigenlijk, vele die. Maar toen zei het pap, maar nu is het raak, want dat is vlak bij de brug. Mijn arme stad, zo vreed en onbarmhartig ganst er op puin gebeuk. Wat moet ik nou beginnen? Mijn arme stad, hoe ik nou aangeslagen mijn weg doorzoek, de klamp is te herkennen. Ik loop langs kraters en ruïnes, een vrouw door een man, die druifgeestig zinnen zeuken, wat me nog gebroken kan. En dan komen mich te troon, ik schaam me niet dat ik het zeg. Nee, dit kan ik niet meer aanzien, dit is te veel, ik moet hier weg. Na de zware bombardementen van begin november wilde T. Lamers samen met zijn vader gaan kijken wat er nog van een huis en winkel was overgebleven op de Grote Beekstraat. En toen kwamen we naar de Grote Beek en de hele luchtbescherming ons tegen. We mochten de straat niet meer in. Want elk huis was bouwvallig, zei hij. Dat kan elk moment instorten. Ja. Dat is de eerste keer dat ik een troonwiepap gezien heb. Dat er alles kwijt was. De laatste bommen vielen op 19 november. Maar ondanks de meerdere pogingen van de geallieerden lukte het maar niet om de bruggen te vernietigen. En uiteindelijk, een kleine week later na het laatste bombardement, bliezen de Duitsers op 25 november de Maasbrugge zelf op. Een dorenzware geschut van de bommenwerpers veranderde Venlo in een ware ruïne. De middeleeuwse en historische binnenstad zou na 1944 nooit meer hetzelfde zijn. Nou, ik denk dat van de Venlose binnenstad toch zeker een derde zeer zwaar beschadigd tot geheel verwoest is geworden. En sommige stukken zijn gelukkig gespaard gebleven. Bij sommige straten stonden nog maar 1 of 2 panden overeind. Maar ja, veelal zijn daar ook na de oorlog nog panden gesloopt, zoals hier op de markt. Het plein lag vroeger meer richting de Maas en is eigenlijk na de oorlog een stukje oostwaarts opgeschoven.
Als je fotomateriaal van voor de Tweede Wereldoorlog ziet, is het bijna niet te geloven wat voor gebouwen er nu nog hadden kunnen staan als de bommen nooit waren gevallen. Zoals bijvoorbeeld het Transcedron, een klooster op de Kleine Beekstraat op de plek waar nu CNA is gevestigd. Veel gebouwen en gevels die nog enigszins overeind stonden aan die zijde van de binnenstad, werden na de Tweede Wereldoorlog gesloopt. Er werd ruimte gemaakt voor nieuwbouw en moderne architectuur uit de tijd van na de oorlog. Straten werden opnieuw ingericht. Het project wat we hierachter zien, dat enorme nieuwbouw van de Maasboulevard, dat is eigenlijk als vervanging gekomen voor de naoorlogse nieuwbouw die daar gepleegd is en wat eigenlijk gewoon een ratje toe was. Er is niet geïnvesteerd in kwaliteit. En na de oorlog moesten die gaten in de stad gedicht worden. En dat gebeurde vrij haastig en met weinig gevoel voor kwaliteit. Maar ja, je ziet op foto's toch nog wel heel veel mooi oud erfgoed wat bewaard had kunnen blijven. Ja, dat doet pijn, neem ik aan, voor een historicus. Ja, nou niet alleen voor een historicus, maar je neemt een stad ook een stukje van zijn eigen identiteit en ziel weg. Als je datgene waar eeuwenlang over gedaan is om het allemaal zo te bouwen, ja, een beetje gemakzuchtig allemaal wegsloopt. Vanwege de nieuwbouw aan die zijde van de stad is het moeilijk terug te leiden waar ooit de woningen van Theo Lamers en Paul Seuren hebben gestaan. Ik wil er maar aan denken. Ik kom er genoeg bij, neven, en er staat niks meer van de Goede Beek. Ik weet dat vroeger nog een café Astoria. En er zo toen, de vroegere slechter, dat was de buurman van mijn vader. En dan zit dat was tegenover. Dus ons café moet hij ongeveer ergens gelegen hebben. Dus hij rekt hem dan ook. Voor de Tweede Wereldoorlog had de vader van Paul Seuren een eigen café op de Vleestraat, genaamd Alt Venlo. Het idee, wat als de bommen nooit waren gevallen, schiet bij de nu 80-jarige Seuren nog wel eens door zijn hoofd. Ja, dat had een ganz ander leven gehad, hè. Als ik de jongste was geweest en mijn vader het café nog had. Ja, misschien was ik wel in het café beland, zeg maar, als uitbater. Maar nu ben ik dus maatschappelijk werker geworden, reclasseringsambtenaar. Na de oorlog moest het zwaar getroffen Venlo dus door. Stilstaan bij al het leed werd er nauwelijks gedaan. Een klein en sober herdenkingsmonument vlakbij de Maasbrug is het enige wat nog herleidt naar de ellende dat Venlo in de Tweede Wereldoorlog heeft meegemaakt. Tijdens de Tweede Wereldoorlog heeft de geallieerde luchtmacht 13 intensieve bombardementen uitgevoerd op de Venlose stadsbruggen. De bevolking betaalde een hoge prijs. Er vielen omstreeks 285 doden en 177 gewonden. En ik vond het een beetje een armetierig monumentje. Het werd eigenlijk gewoon een beetje weggestopt. Je moet ook niet vergeten dat in Venlo natuurlijk relatief niet heel veel oorlogsslachtoffers zijn gevallen. In tegenstelling tot de Randstad, jodenvervolging, hongerwinter enzovoort, enzovoort. Hier was wel heel veel verwoest. Maar ja, huizen kun je weer opbouwen en dan gaat het leven weer verder. Op 13 oktober 2024, precies 80 jaar nadat de eerste bommen vielen, krijgt Venlo een nieuw monument. Een kunstwerk in de vorm van een namenmuur, waar de mensen die ons in het najaar van 1944 zijn ontvallen, worden herdacht. Vandaag krijgen de nabestaanden van alle slachtoffers van deze bombardementen een monument en de 219 slachtoffers krijgen een naam. Met veel belangstelling van zowel nabestaanden, betrokken Venlonaren en de media werd een monument onthuld.
Je merkt gewoon, dat maakt het namenmonument op dit moment ook los. Je merkt gewoon bij nabestaanden van eindelijk komt er daar een plek waar een naam herinnert aan familieleden die zijn omgekomen. En ja goed, ook al is het dan na 80 jaar, dan is het nog steeds de moeite waard dat we dat kunnen realiseren.